Welkom in Stavelot, een van de oudste stadjes in de Belgische Ardennen met een lange, boeiende historie. En Stavelot koestert een interessante volkscultuur, de van de Letare, het halfvastenfeest. Halverwege de vastentijd komen de Blancs-Moussis, de als witte monniken verkleide bevolking, naar buiten. Het is een meer dan 400 jaar oude traditie. Die begint bij de eeuwenoude abdij, gesticht in het jaar 648 door een oude bisschop van Maastricht, de heilige Remaclus. Ja, dit is de abdij van Stavelot met wat er nog over is van de kloostergebouwen, een groot museum. Dat kunt ze bezoeken het ganse jaar door. En hier liggen eigenlijk de restanten van de abdijkerk. Wat nog over is de magnifieke toegangspoort. Nou, als ze die poort zuist, dan weet ze ook wie de rest van het kerkgebouw eruit heeft gezien. Helaas is natuurlijk het gebouw gesneuveld in de Franse Revolutie. En wie dat ik ook kom, ze zijn altijd bezig met archeologische opgravingen. Er stonden altijd hekken, er zijn altijd archeologen bezig om te kijken of ze nog iets meer kunnen vinden van de geschiedenis van de prachtige abdij in Stavelot. Kijk, bij de entree van het museum, het is vandaag gesloten natuurlijk met halfvasten, zo'n voorbeeld van zo'n Blancs-Moussis, de witgekleide monnik. En dan zie je heel duidelijk de tegenstelling. Aan deze kant het klooster en aan deze kant natuurlijk het volk, de stad. En die gingen tegen elkaar in. De baas van het klooster die zag, de monniken mogen helemaal mij vieren. En de bevolking die zag, nou daar weten we wel wat op, wie verkleeden ons ook als monnik. En dan werd ze nimmer, wie is nou de geestelijke en wie is nou het volk. Eigenlijk wel slim bedacht en ook wel een uiting die bij de vastelovend past. Een beetje dat anarchistische, dat een beetje tegen de hoor invrijven. De inwoners maken zich op voor de optocht. Met zo'n 30 wagens en groepen en muziekgezelschappen uit de eigen stad en ook uit de buurt. Bijvoorbeeld uit Malmedy en uit Trois Points. En als de muziek dan klinkt, dan kan het spel beginnen. Het aardige van de halfvaste stoel in Stavelot is dat de deelnemers echt wat met het publiek doen. Dus hier door ook het publiek wordt echt de stroom opgetrokken om met te doen. Van mij. Kijk, deze wagenbouwersgroep zoekt de nieuwe vriendin van de Franse president Hollande, die in dit Franstalig deel van België natuurlijk meer aandacht kreeg als bij ons. Een echte drukpers wordt mij geschouwd in de optocht. En de dames hebben zich goed voorbereid en doen er dansen. Vaste taken, vast onderdeel van de Blancs-Moussis met halfvasten is dat ze natuurlijk kritiek geven op wat er afgelopen jaar is gebeurd. Ze hangen plakkaten op met een soort behangselpleksel, daar gaat confetti tegenaan en een spreuk die ze van tevoren hebben voorbereid. En dit is het gemeentehuis van Stavelot. Ja, dus ja, daar kunt ze helemaal vol hangen met plakkaten, want er is natuurlijk een jaar lang van alles besloten wat niet klopt, want in de ogen van de bevolking eigenlijk niet deugt. Waarschijnlijk namen van wethouders of van bestuursleden die dan duidelijk zichtbaar zijn. Maar goed, ja, ik snap niks van het Waals dialect. Ja. Dus het zal wel kloppen. Wie is Marc Dues? Marc Duet, dat is dat oude rallyman. Marc Duet. Marc Duet, ja. Oké. Hij wint de Boucle de Spa. Ik vertaalde dus wel. Ja. Marc prefereert de mooie groepen, dat is voor de vrouwen. Oké, goed. Dus deze coureur, die wordt tegen gezegd van oké, Mark, dit geldt van de mooie trofeeën. Maar eigenlijk prefereert zich de mooie vod. Maar dat is duidelijk bij de Blancs-Moussis. Het zijn alleen maar mannen of jongens. Er zitten geen vrouwen in de broederschap.
Ze hebben die witte pakken aan, de witte schoen. En dan natuurlijk het masker. C'est une masque vieille ou non? Celui-ci, une dizaine d'années. Hein? 10 ans. 10 ans? Oui, en tin. Ah, oké. Voilà. Ne pas de votre père. Non, Ah, non. ja, Dat is een polyester. polyester, oké. Ja, dat is dat zuiver. En het begon met hout, hè? Ja. Ja? Kun je nog eens met een Dat oud is masker? een van de eerste oude generatie. Ah, bien, bien, Ja. bien. Ah ja, prachtig. Dus de allereerste maskers waren van karton. Oh, kijk hier aan de binnenkant. Dit is zeker al 40 jaar op. Dat ze van binnenuit hebben ze die maskers een beetje beschermd. Ja, zodat ze geen scheikens oplopen. Want het zijn op zich natuurlijk wilde mannen, hè, die Blanc-Moussis. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ja, ja, bon succes. En na een paar uur trekken door de binnenstad verzamelen de optochtdeelnemers zich rond de pomp op de Meert. Samen met duizenden toeschouwers wachten ze op de Blanc-Moussis. En dan de harde kern van deze witte monniken, die met de behulp van verkusblozen, kilo's confetti en hengelend met een vettige vaste vis ons de winter komen uitdrijven. Kijk, daar zien ze al. Confetti in de nek. Alles ondersteboven. En het gaat er misschien af en toe wat rauw, wat hard en wat onheilspellend ook voor zijn cameraman aan toe. Maar de bedoelingen zijn goed. En dan is iedereen klaar voor de grand finale. Een vruchtbaarheidsdans, de rondeau rondom de pomp. Kijk, en als ze dan ook met de kuit vooraan gaan staan, ja, dan vreug ze en dan kriest ze ook de volle loog. Alle griepvirussen, alle bacteriën, alle wintergeesten zien uit hun lief verdreven. Het enige wat rest is 's avonds met de pyjama aantrekken, de confetti in de onderbroeks. La rondeau van Stavelo, van Halfvaste. Het rondje rondom de dorpspomp, hier op de Meert in Stavelo, eindigt eigenlijk in een complete, ja, moet ik zeggen, ongeorganiseerde chaos. Het betekent gewoon dat iedereen meegaat rondom de dorpspomp. En dat iedereen zoiets zegt van, oké, de lente kan eraan komen, we zien klaar met de winter, we kunnen er tegenaan. Dus het wordt een vruchtbare periode, maar kom maar. Zo.